Le chauffeur a voulu traverser le chemin de fer qui était fermé à ce moment-là. Ça s'est passé à 8h08. Un train venu du côté de Bruges, de la direction de Bruges, et est rentré en collision avec le bus. Ik dacht ja, eerst dan misschien dat er ergens een brand was, maar uiteindelijk was er nergens iets te bespeuren van rook in de lucht. En bleek het te gaan over een spijtig treinongeval door een bus met kinderen die door de trein gegrepen. De sirenes gingen, we hadden dat gehoord en ik ben buiten komen kijken en ik zag aan onze straat dat dat afgesloten was, dat je niet meer over de spoorweg kon.